Wij zijn aan het repeteren voor het grote benefietconcert op 30 maart. Nou, dat wordt een heel groot spektakel. We gaan eigenlijk een groot concert voor mensen met beperking en zonder beperking. Jong en oud en iedereen gaat together muziek maken om eigenlijk zien te laten hoe mooi het samen muziek maken is. Waarom vind je het Wonderskip zo mooi? Nou ja, omdat ik zelf Cambuur supporter ben en ik speel in solo, dus dat vind ik echt heel erg leuk.